Hallo en welkom bij Jolly Dutch. In deze video geef je een speluitleg over Telos, het slagenspel met de bekende Griekse goden. Veel slagenspellen draaien om zoveel mogelijk slagen te verkrijgen of alleen bepaalde slagen te halen. Niet bij Telos. Bij Telos is het doel om alleen de laatste slag van een ronde niet te halen. Het winnaar van deze slag krijgt namelijk minpunten. En als je 32 minpunten hebt gehaald, verlies je het spel. Telos is voor 3 tot 6 spelers, duurt ongeveer 30 minuten en is voor 10 jaar en ouder. Hoe meer spelers, hoe langer het spel duurt. Het spel bestaat uit 8 sets kaarten, ieder in een eigen kleur, met een waarde van 1 tot en met 13. Het aantal sets dat je gebruikt is afhankelijk van het aantal spelers. Bij 4 spelers kies je 6 sets uit. De rest gaat terug in de doos. In de doos vind je ook Zeus-kaarten. Zeus is de oppergod en hij heeft invloed op de andere godenkaarten die gespeeld worden. Voeg zoveel Zeus-kaarten toe als er spelers meedoen. Schud de Zeus-kaarten en de sets godenkaarten goed door elkaar en maak er een trekstapel van. Kies een deler en je bent klaar om te beginnen. Telos wordt gespeeld in slagen en rondes. Als alle kaarten op zijn en dus alle slagen gespeeld zijn, is de ronde ten einde. De deler deelt aan iedere speler 7 kaarten en legt 1 kaart uit zijn eigen hand open op tafel. De andere spelers leggen nu om beurten een kaart op tafel met een waarde die gelijk is aan of hoger dan de hoogste kaart die er al op tafel ligt. Dit is een slag. De speler die de hoogste kaart in een slag heeft gespeeld, wint de slag en moet de volgende kaart neerleggen. De speler die de laatste slag van een ronde wint, verliest de ronde. Wanneer meerdere spelers een gelijke hoogste kaart hebben gespeeld, dan wint de speler die als laatste de hoogste kaart heeft aangelegd. Het is natuurlijk mogelijk dat je geen hogere kaarten hebt. In dat geval moet je de laagste kaart uit je hand spelen. Als je de laatste slag van de ronde hebt gewonnen, dan leg je de kaart waarmee je de slag hebt gewonnen naast je neer. Dit zijn je minpunten. Jij wordt nu de deler. Schud alle kaarten, behalve de kaarten die als minpunten bij de spelers liggen, en begin een nieuwe ronde door kaarten te delen en een kaart te spelen. Het aantal kaarten dat gedeeld wordt hangt af van het aantal minpunten dat je die ronde hebt gehaald. Deel iedere speler een aantal kaarten gelijk aan de behaalde minpunten. Als je de slag met een Zeus-kaart hebt gewonnen, mag je zelf bepalen hoeveel kaarten je deelt. Altijd geldt dat het minimaal 7 kaarten moeten zijn. Met uitzondering van de eerste en de laatste slag van een ronde is het mogelijk om een slag te starten met meerdere kaarten. De kaarten moeten dan wel allemaal dezelfde waarde hebben. De andere spelers spelen evenveel kaarten die gelijk of hoger moeten zijn. Ook hier geldt dat de laagste kaarten gespeeld moeten worden als dat niet mogelijk is. Uiteraard hoeven deze kaarten niet allemaal gelijk te zijn. Het spel eindigt als een speler een totaal van 32 of meer minpunten heeft gehaald. De speler wordt als god verbannen van de Olympus en de anderen houden hun zetel. De Zeus-kaarten zijn natuurlijk machtig. De volgende basisregels gelden voor Zeus-kaarten. Als je hem speelt, dan is de waarde gelijk aan de hoogste waarde in die slag. Hij heeft die waarde pas als je hem hebt gespeeld. Dus je hoeft hem niet te gebruiken als je niet hoger kan dan de kaarten die op tafel liggen. Zeus-kaarten kunnen niet gebruikt worden om een slag te openen, behalve in de laatste slag van een ronde. In de laatste slag heeft hij een waarde van 20. Win je dus de slag met een Zeus-kaart, dan krijg je er in 1 keer 20 minpunten bij. Iedere Zeus-kaart heeft verschillende iconen die extra krachten hebben. De basisregels blijven gelden, maar de adelaarskaart zorgt er bijvoorbeeld voor dat jij de volgende slag mag beginnen. En de zwaan zorgt ervoor dat er deze ronde geen slag met meerdere kaarten begonnen mag worden. Als de 2 krachten van Zeus elkaar tegenspreken, dan vervallen beide kaarten. Als variant kan je ook spelen met de uitdagende goddelijke slag. Alle spelers krijgen aan het begin van de ronde 1 gesloten kaart voor zich. 1 keer mogen ze een kaart uit hun hand omruilen voor de gesloten kaart. Ze moeten daarna wel verder spelen met de nieuwe kaart. Dit waren de regels voor Telos. We wensen je veel speelplezier en abonneer je op dit kanaal voor nog meer leuke spelvideo's. Tot later!